En dan zijn de buurvrienden thuis. Is Nijmegen de schoonste stad van Nederland? En misschien wel van de hele wereld. En dan zijn buurvriendjes nou eigenlijk buurvriendjes. Dat zijn allemaal kinderen die hier schoonhouden. Uit elkaar geven. Een stukje van die buurvrienden. Ja. Ja, ik zal het nou schoonmaken. En dit is slechts nog een heel klein stukje. Ja. Ik denk dat ik hier het kleinste buurvriendje van heel Nederland kom. Ja, ja, ik maak het plaatje schoon. Dat moet hier denk ik wel. Ja, niet alleen mijn meter zijn buurvriendje. Nee. En heel Nederland zijn buurvriendjes. En daar gaan de buurvriendjes. We gaan nu weer van deur zetten, want ik zou weer bij elkaar zetten. Ja.
Free!
leuke meisjes en jongens. Al dansen de bijen en lichten de pakken. Zijn ze niet knap? Zijn ze niet stoer? Als jij wat laat vallen, verschijnen zij ten tonele. Gewapend met bezems en karren. Een zegen voor iedere huisvrouw. En niet voor een kleintje vervaard. Onze alles reine gast. Onze redder zijn nood. Onze alles reine gast. Onze redder zijn nood. Onze prinsen en prinsesjes op knalgroene paarden. Onze mooie Romeo's. Onze mooie Romeo's. Onze mooie Romeo's. Onze mooie Romeo's. Onze mooie Romeo's.
in je wagen. Dit plein heeft nu toch echt een schoonmaakbeurt nodig. Want de daar is een gulzige minnaar en lust onze stinkende rotzooi en afval wel rauw. Ja, daar worden ze heel groot en sterk van. Kijk naar die armen en die potige benen. Hun handen als schoppen en die lenige lijven. En die vastberaden smoelen, die vragen, lust je nog pultjes? En wie is je moeder? Toon me je mikmak en ik zeg je wie je bent. Joehoe, Romeo! Thank you.
potje appelmoes voor de vitamine. 18 strekkende meters achter elkaar in het glasbak gooien. Is 3 minuten zuiver glasgerinkel. Scherven brengen geluk. En een goed wijnjaar voor de glasbak. Die nooit een blaastest hoeft te doen. Thank you.
kijk, dat is ook een kunstenaar met grasgroene vingers. Heeft een eigen gazon in de stad, een veldje op lijn 44. Waar de daar niet komen mag, het is voor hen verboden terrein. Ja, die propere jongen, dat geeft voor een kunstenaar. Zorgden voor dag en daarop, om te rapen en te strooien, de matten te plooien, papiertjes te prikken, desnoods en papiertjes te likken. Als het maar kraakt, zinnelijk net de Lodrijn door. Hij bewaart alles van waarde, alles van waarde en van maatschappelijk nut. Een kringloop van spullen, brullen en pretant. Ja, Sjaak, en het is weer fris. Hé, maar zo is het wel genoeg, hè, jongen. Je moet er niet te veel tegenaan bemoeien. Ga nu maar fijn je gezonnetje op Park 44 maaien. Dan kan ik me weer op de jongens van de daar werpen. En wie hebben we daar? Daar hebben we de dames en heren. De dikke deuren van het viersterrenvak. Is u op zoek naar wat restjes en kruimels? Weer niet voldoende gegeten vandaag? Hè? Oh, ze zien je al een kaart gesteld. Misschien ligt in die koelkast nog wel een klontje salami. Ja, of een brokje schimmelkaas of nagelkaas. Misschien wel wat restjes CFK's. Dat toe, be my guest. Smakelijk eten. Hap, hap, hap. En hartelijk welkom. Maar wees niet boos als de kast leeg is. Want u weet als geen ander, soms zit het mee en soms zit het tegen. Het kan vriezen, het kan dooien. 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 Kan vriezen, kan dooien. Kan vriezen, kan dooien. Kan vriezen, kan dooien.
De symfonie Poubelle. Kom naar voren hier. Het gigantische orkest. De dikke deuren, kom naar voren. Kom erbij. De dames en Bemmel. De mooiste jurk van Bemmel. En Quirin en Romeo. En nog een keer, Romeo. En nog een keer. En allemaal. Ja. Yeah. En naar voren. Het afvalorkest. Applaus. Woe. En nog één keer. Oh. De symfonie Poubelle. Kop is eraf. Iedereen bedankt, jullie ook. Tot de volgende uitvoering. We laten jullie weten waar en wanneer. Bedankt, tot ziens.